Meneer de voorzitter, geachte vrouw, u en man, u. Neemt u vatter, neemt u vriend vatter. Een strootnoom voor windschoten voor zesdrieders. Het is een door lang lang geleden, namelijk al 65 jaar. Om u even een kiesbeeld te geven, dan zou ik even iets anders zeggen. Een zolering, dus een Hollandse nieuwe, die kost het anders een dubbeltje, oftewel 5,5 euro zingend. Drijven een kwartje, en dat is erfzaam. Dus dat is Hollander. Strootnoom. Mijn opzet is om nu nog rond 60 jaar nog strootnoom te nemen naar deze dappere mensen. Al voor onze bevrijding waren het deze mensen die er al verzorgd hebben om dit allemaal voor te bereiden. Bino allemaal hebben ze dit nu verschrikkelijke marteling, onder andere in schotloze grinnen en in kampen met de dood bekomen houden. Of ze worden direct doodschoten. Kort geleden kreeg ik nog informatie dat de Zanders die in Noord-Grun aan het werk was in Schotloos als noordeltrekker. Om maar van eigen mishandeling maar naar te spreken. De meesten van ons die zonden wel jammer als de vinger tussen de deur gelegen. Met andere woorden, deze mensen wozen wat hun te wachten stond bij hun arrestatie. Namelijk eerst verschrikkelijke verhuren, door nu opsloten worden en door nu naar het concentratiekamp, wat u dood betekende. Zo moeten we nu weer hebben. Om deze winschotten mensen nog zoveel jaar nog te eren, is niet alleen een herdenking op zijn plaats, maar ook een dagelijkse herdenking. Door strootnoom worden te nemen. We hebben toch ook door strootnoom te nemen naar zeehelden, zoals Karel Doorman, Tromp, De Ruiter, dus een zeehelmbuurt. Verder hebben we nog zelfs rivierenbuurt, een dichtersbuurt, een schrijversbuurt, een boombuurt, een brandbuurt, ja zelfs een duinbuurt, enzovoort enzovoort. Verder blijkt dat er in 21 van de 24 gemeenten in de provincie Groningen stroten om naam binnen over zesdrieders. Winschoten is einde van de varen, waar dit tot op verdogen nog niet gebeurd is. Mijn voorstel is geen rotonde te nemen door deze mensen, omdat hij in de volksmond nooit naam wordt. Maar als voorbeeld nemen de rotondes aan de Beersterweg Stikkelonen of Nassostroot en Meldenweg. De meeste windschoteninwoners zullen die noem niet aangeleid worden. Mijn vraag aan jou is, dit mag toch niet zo blijven in Winschoten? Ik verzoek u allemaal dan ook een zogenaamde besluit te nemen en er door in te laden dat er in de toekomst Winschoten een verzetsbuurt komt, of zo u wilt, een verzetsheldbuurt. Bijvoorbeeld in het plan Tussenweken in Winschoten-Zuiden. Dus tussen de beide weken wordt ook het grootste gedeelte van onze bevrijders wegkomen binnen, op weg naar Winschoten. Wat hebben onze Winschoten verzetsstudies doen? Nou, dat varieert. Bij een aantal bezuiken van mij aan het Nederlands Instituut voor Oorlogsdocumentatie in Amsterdam het volgende oplevert. Lid van het verzet. Spionage van verdedigingswagen in de Oost-Ziel. Lid van de Centrale Inlichtingdienst. Boekje in verzorging voor mensen die achterbleven zijn. Hulp aan Joden. Illegale lectuurverspreiding. Hulp aan onderdukkers. Verspreid van Nijsbergen. Het plan Tussenweken is nog niet uitgevoerd en misschien ook nog niet allemaal uitwaard. Dus wat wil is weggelegd. Ik dank u allemaal bij voorbaat voor een positief en juist besluit. En voor nu dank ik jullie voor uw aandacht. Bedankt.